Al 20 jaar lang werkt het CPS de Arke uitburgen met verkeersbrigadiers. Op deze wijze kunnen de Lietse band voor de basisscholen veilig oerstekken. Maar dat is voor no clear. Het is te gevaarlijk en oudere leerlingen waren er net mee te staan. In overleg met de wethouder, met de verkeersdeskundige, met Johan, met de collega van het parcours. Gevraagd van er moet een oplossing komen. Er moet iets gebeuren, want dit kan zo niet langer. De oversteekplaatsen ligt er eentje achter mij, ligt heel ongunstig in een bocht. Daarbij heb je om 2 uur ook nog heel veel geparkeerde auto's van moeders, ouders die de kinderen op komen halen. Dus dat maakt het allemaal heel onoverzichtelijk. De situatie wie net te oerschen en er moest actie ondernomen worden. En in een weekend leien de 5 zebrapaden dan ook te plak. We hebben verschillende oplossingen hebben onderzocht. En extra begeleiding bij de verkeersbrigadiers en zelfs maar stoplichten hebben we nog zien. En toen kwam het dan dit eruit. En toen moesten we nog even iemand vinden die dat er snel opzetten kon. En dan moet je weer even wat flexibiliteit bij een ondernemer. Die wierde gelukkig, dat was hartstikke mooi. En toen koorde ik heel goed. Nergens in de gemeente Tietjerkstraatdeel liggen zebrapaden. Even wennen dus voor de bewoners van de gemeente. Maar wel heegnedig. We zijn inderdaad helemaal zebrapadenvrij. En daar ben we van afgestapt. En dat is echt door deze bijzondere situatie dat zoveel drukker is. Want het scheelt echt. Ik denk dat het haast wel richting de 2 keer zo druk is. Dus dat maakt de taak veel lastiger. Dus daarom hebben we zo van voor deze bijzondere situatie in elk geval willen wij die stap. Want het is toch best wel een stap voor Tedeel, willen wij wel nemen. En dat pakt tot op heden goed uit. De kennis kan nou in de praktijk gebracht worden. De band kunnen veilig over de zebrapaden heen. Kinderen leren natuurlijk bij de verkeersles, een zebrapad, daar kun je veilig oversteken. Alhoewel je altijd nog moet kijken, maar het voelt natuurlijk wel veiliger.